Dit is Linda van der Veen van Kalm. In groep 2 jedden ze dat ze naar het speciaal onderwijs mast. Ja, ik ken het goed gym met snel rennen. Ik heb moeite met meer dingen. Linda die had PDD-NOS. En ze zit met haar motoriek. En ze heeft van alles eigenlijk een beetje en visueel. En ze is 3 maanden te betiert geboren. En ja, dat had toch eigenlijk zijn sporen nalaten. Maar omdat ze extra yield kregen, een rechtsekje, koers op squallen in Kalm bleven de professor Casimir squallen. En zit ze intussen in groep 8. Ik vind het zo belangrijk. Ja, ik ben toch liever naar normaal. En ja, dit is gewoon een geweldige school. Je kon ze daar goed helpen? Ja, je kon ze me geweldig helpen, ja. Ik wil graag in Kalm blijven en ze hier haar vriendjes hier al. En een vertrouwde omgeving. Dus wie gaat deze keuze maken? En daar ben ik heel blij mee. En dan denk ik, als wie dan door die extra hulp die ben op een normale of de reguliere basisschool horen kennen, ja, dat is voor die ben natuurlijk hartstikke mooi. Jannie Hiemstra jouwt op Verskaters kwam ben met een rechtsekje les, liek Sjoerd. Er binnen al meer 1300 bern in Friesland met een rechtsekje. Als de bezuiniging teruggaan, dan mat de bern liek Sjoerd en Linda naar de speciale squan, de Ren 4 squan. Maar die had al smoordrok. Als een leerkracht grotere groepen krijgt en meer tijd besteden maar aan ben die het extra hulp nodig heeft, hebben ze echt geen tijd meer om die uitdaging aan die oren te gaan. Dus het is net zo dat het alleen nog de onderkant rekt, maar ook de band die het wat beter doorgaan eigenlijk. En dus wordt er morgen actie viert in Nieuwegein met een landelijke manifestatie en in Kalm met spandoeken.